Welkom bij Wat een Vak. Iedere week draai ik mee met bevlogen vakmensen om antwoord te krijgen op de vraag: wat is hun vak, wat houdt het in en waar zit nou de passie? En vandaag heb ik mijn directricepak aangetrokken, want ik draai mee bij een basisschooldirectrice. En ze is niet alleen directrice, ze is ook nog eens rockzangeres. Vandaag draai ik mee met Eva Cinema. Jij en niemand die dit verandert. Jij bent hier met al je talent. We zeggen wees jezelf en maak plezier. Met je vrienden leer je zoveel meer. Welkom op de burgerschool. Zing door, zing door. We zeggen als je het niet weet, dan geeft het niet. Samen komen we er wel zoals je ziet. Op de burgerschool, laat je zien hier op de burgerschool. Woe! Op de burgerschool, laat je zien hier op de burgerschool. Op de burgerschool, laat je zien hier op de burgerschool. Jeetje. Woehoe! Hey. Nou, hoi. Goedemorgen. Ik zat net te vertellen dat je zangeres bent. Nou, je valt met de neus in de boter. Maar is dit nou jouw directeurswerk? Nou, dit hoort erbij. Ja, Echt? hoe leuk is dat? Dat is eigenlijk ook waarom we hier zijn, hè, Eva? Ja. Omdat jij anders bent dan anders. Ja, toch wel, hè? Wauw. Welkom op de burgerschool. We zijn op de burgerschool. Ja. En ja, ik ben heel benieuwd. Wat maakt nou deze school? En wat maakt nou dat jij directrice bent geworden? En ik heb een heleboel vragen voor je. Dus ik wil graag met jou even op stap. Superleuk. Eva, en dan ben je 35 en dan ben je gewoon directrice van de basisschool. Ja, 2. Ja, met hoeveel Ook nog. leerlingen? Op de Nienke van Ichtem hebben we zo'n 60 leerlingen zitten. En momenteel hier op de burgerschool 270. Dit is meteen de grootste school van Dokkum, of niet? Ja, zeker, ja. Jeetje, 200 maar dat heeft een vlucht genomen. Dat heeft enorm... Ja, we hebben de afgelopen jaren zijn we enorm gegroeid. Ja. En er gaat een beste groep 8 af ook. Dus nou, ik schat in dat we volgend jaar... we hebben dan te maken met een teldatum. Hè? Officieel 1 oktober is de grens. Dan hoop ik 240. Oh, iets minder. Ja, iets minder. Dat is wel heel veel nu. Ja. Ja, jeetje, maar hoe is dat gekomen? Want je was docenten. Ik ben hier altijd jarenlang juf geweest van groep 8. Burgerschool was ook mijn allereerste invalklusje in groep 3. En vervolgens werd ik, toen ik op reis was naar Bali, werd ik gebeld door de directeur, Germ. Kun je komen werken? Ik zei, ja, nu nog niet, maar over een maandje ben ik van de partij. Ja. Dus zo ben ik hier ingerold en ik ben nooit weer weggegaan. Dus vanaf het moment dat je afstudeerde en ging werken? Eigenlijk wel, ja. Ik heb een jaartje zo wat invalwerk gedaan en ook hier op de burgerschool. Oh ja. En uiteindelijk mocht ik hier komen. Ja? Wauw. Ja. En hoeveel jaar is dat nu geleden? 13 jaar. 13 jaar voor de klas gestaan. Ja. En nu dus als directrice. En hoe Ja. is dat gekomen? Hoe word je directrice? Dat is een goede vraag. Nou, de vorige directeur gaf aan weg te gaan. En ik heb op een gegeven moment de stoute schoenen aangetrokken. Ik denk, als ik ergens directeur wil worden, dan is het op de burgerschool. En het moment was wel daar. Ik deed als juf ook steeds meer dingen ernaast. Dus ik merkte dat ik wel wat meer uitdaging zocht. En dus ja, zo heb ik het hier en daar geroepen. En bij het team, bij een aantal collega's neergelegd. En zo ben ik erin gerold eigenlijk. Ja. Ja. Maar dat team, dat moet jou dan ook steunen, of niet? Ja, dat doen ze. En daar ben ik ongelooflijk trots op. Ja. Ik vind het heel stoer van ze dat ze zeggen, nou, we gaan het met zo'n startende directeur ik ben nu bezig met de opleiding. Vorig jaar, toen ik startte, had ik die nog niet. Nee. Dus nee, fantastisch team. Hoe vind je het om directeur te zijn? Heel erg leuk. Ja? En het is ook groeien in zo'n rol, want je bent natuurlijk 13 jaar collega's met je collega's geweest. Dus het is nu wel even een andere functie. Soms moet je ook de wat minder leuke beslissingen nemen. Maar er zit gewoon zo'n goed team. En zulke leuke kinderen. Ja. Nou, juf Eva is er even niet, maar ik ben wel benieuwd wat de leerlingen eigenlijk van haar vinden en van haar werk als directrice. Kom, we gaan het even vragen. Een hele lieve en goede directrice. Ja? En waarom is zij zo'n goede directrice? Omdat ze allemaal goede keuzes neemt en omdat ze allemaal gewoon heel aardig is. Ah, Ik word er altijd blij van haar. ja? Ik word blij van haar, ja. Waarom dan?
positieve energie. Lief en grappig en aardig. En ze maakt ook heel veel grapjes. En ze is heel open ook. Jij bent niet alleen directrice, maar jij bent dus ook rockstar. Ja, klopt. Ja. Vertel eens, je bent zangeres. Waar doe je dat? Ik ben zangeres van Boulevard. En ik heb in het verleden ben ik gestart hier in een bandje hier in Dokkum. En op een gegeven moment wilde ik door. Wilde ik meer en grotere zalen. En ben ik auditie gaan doen bij Boulevard. En ja, als je eenmaal in het wereldje zit, rol je ook zo weer van project naar ander project. Ja. Dus er is wat infoklussen gedaan hier en daar. En backing vocals bij artiesten. Dus ja, superleuk. Zo, welverdiende pauze Eva. Zo, echt wel. Lekker hè, zo in de zandbak. Heerlijk, het is lang geleden. Hey, lesgeven of directeur zijn? Directeur zijn. Juffen of meesters? Juffen. Onderbouw of bovenbouw? Bovenbouw. Zingen of lesgeven? Zingend lesgeven, mag dat ook? Nee, dat mag niet. Eva, ieder jaar is het natuurlijk musicaltijd. Ja. Hoe doen jullie dat? Nou, wij pakken het graag groot aan. We huren de Bonifatius Kapel af en wij doen een voorstelling voor alle ouders. Ik zou zeggen, kijk maar. Niet te geloven, we gaan nu echt naar boven. We gaan over de kop, we gaan over de kop. Wow. En voor heel even lijkt het of we zweven. We gaan over de kop, we gaan over de kop. Wow. Hey! Hey, en jullie overwegen nieuwbouw? Ja, we zijn de opties aan het onderzoeken. We hebben hier natuurlijk een prachtige plek en een prachtige school. Er zijn plannen bij het scholenpark, bij Dokkinga en Dalton Dokkum. Oh ja. Wie weet, we gaan het zien. Dat is 400, 500 meter verderop, denk Ja, ik? zoiets. Ja. Valt mee, toch? Valt best mee. Ja. Spannend, of niet? Ja, hartstikke. Ja. Hoe lang gaat dat duren? Nou ja, we zijn het nu aan het onderzoeken en het kan nog alle kanten op. Ja. Maar het Dokkinga PTL's wil uitbreiden, dus dat gaat vlot gebeuren. Ja. En dan gaan we kijken hoe het voor de burgerschool gaat Spannend. zijn. Ja. Spannend. We duiken een MT-vergadering Ja, in. we hebben een vergadering. En dan sluiten we hem zo af. Dankjewel, tot nu toe. Heel graag gedaan, gezellig. Plannen. Ja, heb ik een vraag voor uitstaan bij Jeroen Scherps. Om te kijken of wij het Bareka, heb je gezien? Ik zag een mail. Ik heb jou in Want wij moeten ook nog even CC contact hebben gezet. met... Eva, ik ga heel even naar het toilet. Ja? Ja, dat is goed. Tot straks. Jeroen Scherps heb ik gemaild. Ja. En hij, misschien kan hij ons wat. Ik hoef niet naar de wc. Dit is niks voor mij. Dus doei, tot volgende week.